Goedendag beste mensen, hoe gaat het met jullie? Ik groet in de wonderbare naam van Jezus Christus, onze enige en echte waarachtige God. En vandaag hebben we weer een prachtige studie. We gaan weer samen studeren. En dit is onze groep End Time Messengers. Dus we groepen hier ook de mensen van Facebook en ook onze klas natuurlijk. Vandaag ga ik praten over het ontwerp van de hemel. Voordat we zullen beginnen, laten we eerst. Vader in de hemel, bedankt u voor deze dag. Wij vragen u ook God voor uw genade. Doe wat gij moet doen in ons leven, Heer. Als we moeten veranderen, praat tot ons. Help ons. Dat wij ook kunnen veranderen. Geeft u ons een gezegende middag verder in Jezus' naam. Amen. Nou, dit is een studie die we moeten volgen, moeten weten. Omdat, als je wil weten wat het verlossingsplan inhoudt, is het belangrijk om te weten over Gods Heiligdom. Psalm 80, vers 1 zegt, Thy way, O Lord, is into the sanctuary. Dus Gods weg is in het heiligdom. Door het heiligdom. Nou, vandaag gaan we een beetje praten, een beetje studeren, en misschien niet een beetje, we gaan studeren over Gods heiligdom. Wat houdt het heiligdom in? En waarom is het zo belangrijk om over het heiligdom te weten? Want je hebt mensen vandaag die zeggen, het Oude Testament is niet meer van toepassing. Dan ben je dat je aan het inafvieren. En er zijn twee groepen, hè? Er zijn twee groepen mensen. Eentje zegt, het Oude Testament is niet meer van toepassing. En een andere groep zegt, het Nieuwe Testament is niet meer van toepassing. Ik weet niet of je dat eens hebt gehoord. Wie heeft dat eens gehoord? Dat het Nieuwe Testament niet meer van toepassing is. Niet dan? Nee. Maar als studie komt dat niet. Je hebt mensen die zeggen dat het Nieuwe Testament niet meer van toepassing is. Dus in principe, dan moet je binnen, dan moet je ook tappen Bluetooth. Welkom. Welkom. Dan wordt dat Bluetooth. Ze hebben gezegd, het Nieuwe Testament is een man-made. Is man-made. Dus mensen hebben gezien, want de naam Jezus komt niet voor en dat is voor de mensen. Ze zullen weten wat over wie het hebt. Want de studie komt ook over deze type mensen. Die geloven in iets vreemds. Want als u het Nieuwe Testament aan de kant zet, dan is de Bijbel niet compleet. Het Nieuwe Testament bevestigt wat het Oude Testament gezegd heeft. Dat is het Nieuwe Testament. In principe is het gewoon één gegeven. Eentje verwees naar de toekomst. Ja toch? En het Nieuwe Testament wijst gewoon terug. Of bevestigt wat het Oude Testament gezegd heeft. En in het Oude Testament hebben wij een studie, wat wij noemen een heiligdomsstudie. Het zegt daar, nooit tevoren had de Heer zulke machtige tekenen en wonderen gedaan. Als toen hij het volk Israël bevrijdde van de slavernij in Egypte. De ene plaag na de andere viel op Farao's koninkrijk. Totdat hij gedwongen werd zijn gevangenen te laten gaan. Toen splitste de Heer de Rode Zee en leidde de jonge natie naar de vrijheid. Terwijl hij hun achtervolgde vijanden achter hen deed verdrinken. Nadat zij in de woestijn waren gekomen, verbaasde God velen van zijn volk door ze naar het zuiden te leiden. De tegenovergestelde richting van het
beloofde land. En soms vraag je jezelf af, waarom kon God Israël niet direct hebben geleid naar het beloofde land? Je actie is zo niet zijn dat we maar direct naar Canaan. Maar if je stuka een reis voor een volk van Israël, deze taki hele wandeling, ze hebben 40 jaar lang gewandeld in die woestijn. Waarom? Omdat het volk moest gevormd worden. Soms kunnen we direct gaan naar een plaats, maar soms gaan het op verschillende wegen, omdat we ook gevormd moeten worden. Hoe lang kunnen we volgen? En jammerlijk is dat er maar 2 mensen, 2 mannen maar, en die nieuwe generatie het land hebben gezien. Iedereen die van Egypte komt, na die tijd, is overleden. En nooit iemand nog je Canaan. Alleen Caleb en Joshua en Caleb. En de nieuwe generatie van Israël. God kon rechtstreeks tot ze praten door de profeten. Maar God heeft toch gekozen om een heiligdom te laten maken. En het heiligdom is een kopie wat er in de hemel is. Nou, wat vroeg God? Mozes te bouwen. Als eerste vraag voor vandaag. Wat vroeg God? Mozes te bouwen en waarom? De Bijbel zegt over Exodus 35 vers 8 tot 9. En zij zullen mij een heiligdom maken. En ik zal in hun midden wonen. Gij zult het maken overeenkomstig, en hier komt het, alles wat ik u toon, het model van de tabernakel en het model van al zijn gereed. Dus we weten, Exodus zegt ons dat er een originele is. Dus wat we vandaag zien is een nepo. Nee, sorry, is geen nepo. Is geen nepo, het is gewoon een kopie van die originele. Maar niet wat wij maken voor de Heer is het. Dus hier begint het. Hier begint in principe onze studie. Nu weet u al dat er een heiligdom bestaat. Dan gaan we dan nog dieper. Dit is om en bij, het is gewoon een beeld. Wat kan zijn in de hemel. Het is gewoon een beeld. En laten we u zeggen wat er gebeurt in de hemel. Wanneer in de hemel engelen zingen, in principe, ere zo God, helpen. Dus tot de eeuwigheid, ere zo God. Dat is je hebt engelen, je hebt verschillende typen engelen. Je hebt engelen die eren, dus die God eren, alleen God prezen. Je hebt andere engelen die boodschappers zijn, constant. Je hebt anderen die ook beschermen. Dus je hebt verschillende engelen. Maar je hebt maar 2 namen die de Bijbel in principe aangeeft. De serafs en de cherubs. En laat maar even toetsen. Uw kennis. Welke type engel was Satan? Een beschermende cherub. Cherub. Het is wel beschreven dat de cherub 2 vleugels heeft. En de serafs 6 vleugels. Dit, zo zag het heiligdom op aarde eruit. Was van 7-armige kandelaar. Je ziet daar reukofferaltaar. En zo gaan we naar verder. Ik ga straks beter zien. Dus zo ziet het hemels heiligdom eruit. Want dus dit is maar een beeld dat men je dus vaade werkelijk de massa kijken, maar van de massa schrijven als een schrift in een Bijbel, dat is maar beelden. Het is gewoon een beeld dat je kan hebben. En dat is precies zo dat ik het vandaag, maar het is gewoon een beeld.
You know? Maar we gaan het zo meteen lezen. Wat verwacht God? Dat zijn volk zou leren van het heiligdom en zijn diensten. Niet zomaar heeft God dan ons het heiligdom gegeven. Oké, tikkie, dit heeft gewoon. En dan kom ik ook zo die netjes. Nee, God wil ons wat wijzen. You know? Hij wil ons wat, hij wil ons leren, hij wil ons vormen. Zo zag het om bij jou. Dus zo zag het heiligdom eruit. En je ziet, niemand kan gewoon dat je gewoon bij was nog eens gewoon uit de aarde. No. Dat je niet in Gods heiligdom. Je moest via het hoofdpoort gaan. En laat me u zeggen, eerste bom voor vandaag. Als je onderzoekt, het hoofdpoort was altijd in het oosten. Dus je kwam van het oosten naar het westen. En als je het poort bestudeert, dan gaat je zien, want vandaag ga je zo praten over rondom, maar ik ga praten over het heiligdom zelf, dus wat you know, het gebouw zelf. Wat je hier ziet, hier kwam je naar binnen. En dit, als je het goed bestudeert, verwijst het naar Jezus. Wat zegt de Bijbel? Jezus is de deur. Dus het hele heiligdom daar heeft te maken met Jezus. En daar, wat u daar ziet, je ziet mannen daar werken, mochten alleen levieten. Zij waren de gekozen volk die het werk moesten doen. En zij komen uit de stam van Levi. En Aaron was hun hoofdpriester. De Bijbel zegt dan van Psalm 77 vers 14. O God, in heiligheid is uw weg. Wie is een God? Groot als God. En ik heb het Engelse gegeven nog, in principe, nog machtiger weer. Thy way, O God, is in the sanctuary. Who is great, a God as our God. Allerlei modellen die men geprobeerd om te maken dat we tenminste een beter beeld kunnen hebben wat heiligdom eruit ziet. En ik vind ja, die denk ik elkaar gewoon zomaar aan jou was kunnen appreciëren no het regels die ons voor het zeggen. En laat me u zeggen. Wacht, ik kom zo naar. Wat verwacht God dat zijn volk zou leren van het heiligdom en zijn diensten? We hebben het al gezien hoe God in het heiligdom, dus ze moesten weten over wat er gebeurt in het heiligdom. Wie of wat is EK, dat hebben we net gelezen. Het zegt daar aantekeningen. Gods weg of plan van verlossing werd vertoond in het aardse heiligdom. Ziet u? Gods weg of plan werd vertoond in het aardse heiligdom. Alles in het heiligdom of wat verbonden was met zijn diensten was een symbool van iets wat Jezus zou doen om ons te redden. We kunnen het verlossingsplan niet volledig begrijpen als we het heiligdom en zijn diensten niet begrepen. Het was een grote 3D-les om het proces van verlossing in uit te leggen. Wanneer mensen zeggen dat het Oude Testament niet meer van toepassing is, dan weet men niet
hoe sterk men staat. En men, smaakt dat goed dat je oké, maar moeder, Jezus is voor mij gestorven. We lezen het gewoon, maar hebben we tenminste, hebben we een grondige bewijs. Het heiligdom leert jou. In principe, dit was al voorspeld wat zou gebeuren. En alles wat we straks gaan zien, heeft te maken met Jezus' zijn dood, zijn opstanding, zijn dood, zijn begrafenis en zijn opstanding. En mensen vandaag, we studeren, dit soort studies gaan je niet vaak horen. Waarom? Mensen gaan gewoon zeggen, oké, er is een heiligdom en that's it. De man is niet, de man is sabi. Omdat mensen het Oude Testament terzijde schuiven en ze het heiligdom niet begrijpen, verdraaien ze de woorden van Paulus. Want alles wat Paulus schreef, schreef hij op grond van het heiligdom. Daarom begrijpen ze die dingen van Paulus niet. En daarom zeggen sommige mensen, we zijn niet meer onder de wet, denkende dat we de 10 geboden niet meer hoeven na te leven. Want Paulus praat over een andere wet die werd toegepast in het heiligdom. Je kunt het. Dank u wel, niet. Dank u wel, broeder. Dank u wel. Dat de mensen ook kunnen horen. Ja, toch? We zijn hier om een studie te doen. Het is gewoon een show. We doen een studie samen. Dus als je een sap over een heiligdom, dan kan je snel gaan op een dwaalspoor. Want als je een stuk heiligdom doet, dan gaat je zien dat je terugbrengt naar de wet van God. En principe door de hele Bijbel heen, ga je deze over de wet van God. Een van de problemen van Gods volk, wanneer ze in ballingschap moet je zelf gaan lezen. Dat ze Gods wetten aan de kant zetten. Wat er nu gebeurt in de wereld met criminaliteit en pedofilie en al deze zaken, is te danken omdat de mensen Gods wetten aan de kant hebben gezet. En in kerken worden dit soort dingen gepredikt. Als je de wet niet meer hoeft toe te passen en dit en dat. En wat heb je? Je hebt christenen die bekeren en denken, oké, ik ben tot de morgen, dan ik ga voelen dit, want dan weet me dit. Toch krijg je genade. Ze zien genade als een soort de mensen genade, ze kwam visum. Een soort dus de mensen gaan naar de kwam een soort ik doe aan toch gaan naar de dus toch moet kiezen naar dus de kwam als een normaal ding. Is dat niet zo doen? Gaan naar de dus ja, toch. Dus genade is in principe, het gaat in pas als je werkelijk berouw hebt. Je krijgt genade pas als je berouw hebt. Iedere keer dat je zo'n doet, je denkt gewoon, oké, daarom heb ik genade, dus ja, genade is er, dus ja, ik mag leuk zondigen. No. Pas als je echt berouw hebt, dan pas krijg je genade. Dus heiligdom is belangrijk. Als je wil weten wat ons te wachten staat, het heiligdomstudie is een belangrijke studie. Waarom ontving Mozes de blauwdruk voor het heiligdom? Waarom ontving Mozes de blauwdruk van het heiligdom? Zie niet toe dat gij alles maakt naar het model dat hij daarvan op de berg getoond is. Dus op de berg kreeg Mozes alles wat hij gemaakt heeft. Op de berg. De blauwdruk van het heiligdom met de volledige specificatie voor zijn constructie werd door God aan Mozes gegeven op de berg Sinaï. En wat heeft hij ook nog op de berg gehad, beste mensen? Wauw. Dit was bedoeld als een miniatuur van Gods ware heiligdom in de hemel. Het eerste heiligdom, ook wel tabernakel genoemd, was een elegante structuur in de vorm van een tent. Daar vertoefde de bovennatuurlijke aanwezigheid van God. Er werden speciale diensten uitgevoerd.
De wanden waren gemaakt van rechtsopstaande platen van acaciahout, acaciahout. De overtrokken waren met goud en in zilvers voetstukken werden geplaatst. Exodus, en dat is de Exodus. Het dak bestond uit 4 lagen tentkleding, linnen, geitenhaar, roodgeverfde ramsvellen en dassenvellen. Er waren 2 afdelingen, het heilige en het heilige der heiligen. Bovenstaande afbeelding is bedoeld als een dat was een studie, dus ik wijs voor je naar een foto. Dus, wat we net hebben gezien is, we hebben net alles gelezen en alles behoort hier. Ik vind die chapter weg. En je ziet de mensen hier die komen met een schaap om geslacht te worden. Zie je dat in de linie? En die kwam oost en ging toen gewoon westwaarts. Dus dit gebouw, wat we net hebben gelezen, gaat over dit gebouw. Ziet u dat de Bijbel alles En je ziet dat, en in kan je ook weghalen. Je kan ook dingen eruit halen. Je ziet de orde. Ik vraag me nog steeds af, wanneer ik zo naar sommige kerken keek, sommige diensten keek, dan sta ik zo wie die plek. Maar terwijl je zegt naar Bijbel, tijdens het maken zelf. En laat me u zeggen, ik heb het ook gehoord. Bij andere presentatie van het predikant. Toen ze bezig waren dit gebouw te maken, wist u dat zij zo zorgvuldig bezig waren? Bij de bam, zagen ze, nou, dan moet ik naar alle respect de gebouw gebouwd. Dus toen ze het in elkaar hadden gezet, met alle respect. Dus je zag de orde in het werk. Wanneer het gaat om God, broers en zusters, maakt God geen grappen. En daarom vind ik het soms jammer wanneer ik soms naar kerken ga, dan mis je academisch wat dansgeloof. Bij het bouwen van dit gebouw heeft men met alle respect gewerkt. Als je mij nu wil geloven, gaat u zelf onderzoeken, dan gaat u zelf zien. Vol, dus met alle liefde. Welke voorwerpen stonden in de voorhof? Exodus 29 vers 18 zegt ons, u moet tenslotte de hele ram in rook laten opgaan. Het is een brandoffer voor de Heer. In het voorhof, beste mensen, had u dan het brandofferaltaar en het wasvat. Dit stuk van het heiligdom gaat u wel niet vinden in het hemels heiligdom. Waarom? Dopen is een aardse ding. Daarom vind ik die wasvat in de hemel. Je leest over die enkele voorhof. Je leest over het heiligdom. Specifiek wat in het gebouw was, maar wat voor het gebouw was wasvat en de brandoffer is letterlijk voor ons bestemd. Het was gewoon voor is iets van de aarde. Waarom? Het wasvat heeft te maken met dopen en het brandoffer heeft te maken met de dood van Jezus. En de hemel kan Jezus niet sterven. En daarom waren Jezus is gedoopt op aarde en is gestorven op aarde. In de hemel kan de Heer niet sterven, want hij is God. Als mens was hij gestorven en was hij gedoopt, maar in de hemel, dan was het dat de man himself, God de Zoon. Dus dat moet je niet vergeten. Exodus 30 vers 8 zegt ons, u moet vervolgens een koperen wasvat maken en er water in doen.
Welke religie? Nog steeds. Hoe heet allemaal naar de Joden? Ik weet wel dat er niet meer een tabernakel is, wat men had. Men heeft nu gewoon een tempel. En ik weet niet of men nog steeds dit ik moet nog even onderzoeken. Maar ik weet wel, er is nog steeds een religie die het echt doet. De persoon of de religie die dit nog doet, dus los van die brandoffer, geen brandoffer, maar meer het wassen, voordat ze in de tempel gaan. Wie denkt dat het doet? Dat het nog steeds, dat ze hebben het nog steeds als een religie. Islam. De moslims. Mijn vraag is niet, wie heeft van wie gekopieerd? Want als Jodendom eerst was, en zij later komen, dat betekent dat er maar kopieert voelt. Maar dat is best anders. Maar ik wil aangeven, er is nog, de islam doet nog steeds. Voordat ze in de synagoge gaan, in de moskee gaan, ga je ze altijd zien, de was de amen, voeten, in vissen. Wij christenen, we wassen op naar de voeten, we wisselen het niet, het is maar niet voor de wet. En wanneer we vragen, hoe dat kan je? Nee, maar een keer, die nog gebouwd op. Weet je wel? Zelfs die heiden gaat om met zijn spullen in zijn heiden. In de kop, staan ze maar in een boelkap. Je moet hem maar fles geven. Deze mensen hebben orde in hun eigen kamp. En hoe moeten wij omgaan met onze gebouw? Het is een gebouw natuurlijk. We moeten goed omgaan met Gods spullen. Is het tot nu toe? Ben je nog steeds in dat ding? Is het misschien onduidelijk? Niet duidelijk? Oké, we gaan door. Oké, laten we even praten over brandoffer altaar. Zo zag het eruit. En hier had je dan vuur. En je hebt daar ook die 4 hoornen. Dus wanneer je met je beest, met je lamp kwam, en eerlijk gezegd, ik ben je niks. Die man is dan heel sabakar aan wat dat is zo. Dus daar kon men zien of je persoonlijk of niet. Want mensen zeggen met je lamp, oké, als je met je lamp komt, met je lamp loopt, geen probleem. Maar de meeste keer wanneer het van dan wanneer je maar zegt, is zo doen. En dan moet je gaan met je lamp. En ik vraag me nog steeds af, waarom een lamp? Waarom geen varken? Of waarom geen moes aan? Broeder? Mag ik antwoord geven? Ja, geef antwoord. Waarom een lamp en waarom geen varken? Waarom geen varken of geen onreine dier? De Heer zegt, ik ben heilig. Dus wees heilig. Verontreinig jezelf niet met deze dieren. Niks wat onrein. Je ziet alle dieren die mochten geofferd worden in de tabernakel, in het heiligdom, zijn reine dieren. Want je mag een paar dieren, want God is zo genade dat hij rekening hield met arme mensen. Dat arme mensen die geen lam konden kopen, een tortelduifje konden offeren. En alle reine dieren mochten daar, de dieren die daar geofferd mochten worden, waren alleen maar reine dieren. Geen onreine dieren. En dat tortelduifje zoeken? Reine dieren. Dus dat is ook iemand die aan stil is, hoe moet je dat doen? Maar dan check je dus aan een beetje. Dus niet afvoeren rustig. Ja, ik zie een vraag op Facebook. Ja, broeder, stel die vraag. Ja, er was een vraag, maar volgens mij heeft broeder Krieger het al beantwoord. Welke offers werden daar geslagen? Ik denk dat ze bedoelen welke dieren werden daar geslagen. Fernando, Ferry. Fernando, welke offer? Alleen maar reine dieren. En wat ik heb gelezen, is een lam, duif, kalf, dus die soort dieren. Ja, maar ik denk dat het ook dieren waren die ze kweekten toen der tijd. Dat ook. Nee, maar sommige mensen waren anders, ze kochten die dieren. Maar ze moesten een beetje vlekkeloos kosten, dus geen enkele ziekte. Ja. Maar het was zo dat ze dat dier
als je de Joodse religie bestudeert, is het zo dat ze dat dier een tijdje, al hadden ze hem gekocht, ze moesten hem een tijdje bij zich in huis hebben. Ze moesten gewend raken aan dat dier. Waardoor wanneer dat dier naar het tabernakel bracht, moest jij zelf zijn keel doorsnijden en de priester in het bloed op. En dat deed je pijn, omdat je ziet, je hield van dat dier en je ziet wat jouw zonde met dat dier heeft gedaan. Dat is heel goed, dat is heel goed. Je ziet u waarom het heiligdom belangrijk is? Omdat je ook veel kan leren uit het heiligdom. Dus dit was het brandofferaltaar. Zo zag het allemaal bij je. En dit is de tekst wat je kan lezen, wat gemaakt is. Vandaag ga ik niet zozeer. We gaan in de toekomst met Gods wil gaan we gaan weer anders hebben. We gaan het weer herhalen, maar dit keer gaan we weer in alles echt in diepte. Maar voor nu willen we gewoon weten de basis, gewoon de basis van nu. Wat symboliseert het brandofferaltaar? Het symboliseert de dood van Jezus Christus. De Bijbel zegt, Johannes 1 vers 23 zegt ons, de volgende dag zag hij Jezus tot zich komen en zeide, zie de lam Gods, dat de zonde der wereld wegneemt. Als we alle dieren mochten slachten, zo daar staat, zie de varken Gods. En je ziet dat het theologisch niet klopt. Maar zie de lam Gods, dat de zonde der wereld wegneemt. Was vat. Wat was vat in? Exodus 30 vers 17 en 1 zegt ons, de Heer sprak met Mozes, gij nu zult een vat van koper maken, met een voetstuk van koper, voor de afwassing. Het plaatsen tussen de tent der samenkomst en het altaar, en daar water in doen. En Aaron en zijn zonen zullen daarin hun handen en voeten wassen. Wanneer zij naar de tent der samenkomst komen, zullen zij zich met water wassen, opdat zij niet sterven. Even zullen jullie schot aan, opdat zij niet sterven. Of wanneer zij naderen tot het altaar, om dienst te doen en een vuuroffer in de rook te doen opgaan voor de Heer. Weet je waarom ze ook hun handen en de voeten kunnen wassen? Je hoeft te maken met het doen en laten van je leven. Oh ja, we staan dat niet met je leven. Waarom was je handen? Omdat je bezig gaat zijn met misschien met het kneden van bloed of maakt niet uit. Het is ons geleerd om ons handen te wassen wanneer we gaan eten. Waarom? Omdat het bacteriën, onrein, ziek. Geestelijk bekeken. Wat doe je met je handen in de geestelijke wereld? Je handen, let op, je handen zijn bezig. En kan je leren om te gaan zondigen. Zie je, dus is dat de Bijbel naar Bijbel. En dan, ik potiseer en ik zeg altijd, wanneer de Bijbel is naar mensen, moet je zelf erin zetten. Direct ik draag mee. En dan is je van je. En dan beest. Nee, dus misschien dat niet. Nee, sorry, inderdaad. Dat inderdaad is een beetje grof, maar, dus maar denk een beetje, als u daar was en u moest uw lam slachten en bezig waren. Wat zou gebeuren? En de slacht dat beest doet. Denk even na hoe Jezus aan het kruis was. Hij was daar en spijkers in zijn handen, in zijn voeten, kool op zijn hoed. Ik heb ze uitgelegd laatst. In Maranatha. Denk even na mensen. Kroon op Jezus zijn hoed. De Bijbel zegt, ze hebben het gedrukt op zijn hoed. Maar ik kan niet.
Ik weet niet of het een suiker was. Heb jij geen suiker als je kon eten, maar niet. Zo werd het genoemd. En de man, gewoon op zijn hoofd, met een gos dom worden. Even mensen. Dit heeft Jezus gedaan voor u. En wat ging voor Jezus? De worden chips zijn er dan. Ik moet zo lief van hem. Want dan ga je naar de chip. Zo denken sommige mensen. Maar als je gaat beseffen wat Jezus gedaan heeft voor u, gaat u anders gaan leven. Exodus 38 vers 8 zegt ons, hij maakte het wasvat van koper met een voetstuk van koper van de spiegels der dienstdoende vrouwen. Die dienst deden bij de ingang van de tent der samenkomst. Wat symboliseert het wasvat? Ik heb u gezegd, alles heeft een verwijs naar iets. Wat symboliseert het wasvat? Het dopen. Als u mij vandaag zegt dat het Nieuwe Testament, het Oude Testament niet meer van toepassing is, dan bent u bezig een valse leer te prediken. Want het wijst naar het dopen. En de Bijbel zegt dat in Titus 3 vers 5, heeft hij niet om werken der gerechtigheid die wij zouden gedaan hebben, doch na zijn ontferming ons gered door het bad der wedergeboorte. Het bad der wedergeboorte. En der vernieuwing door de Heilige Geest, die hij rijkelijk over ons heeft uitgestort door Jezus Christus, onze Heer. Laat me een beetje dieper gaan. Toen Israël door de Rode Zee ging. Kom maar eens. Toen Israël door de Rode Zee ging. Weet je wat ik in zijn profetie zeg? Dat was ook een doop. Omdat Daniel, nee, die was aan het onderzoek, theologisch bekeken en ook de Bijbel. Het was een doop. Niemand, beste mensen. Welke moeder? Tent. Het was een doop. Weet je waarom? Ik ga je zeggen waarom. Niemand die naar de hemel zal gaan, gaat zonder gedoopt worden. Maar broeder, Aman zal dit sterven. Va! Want Aman nog niet, ja, maar wat doe? Hij is zijn leven gegeven aan God. Maar hij is gedoopt, fysiek. Hoe? Jezus is voor de vorm gedoopt toen hij op aarde was. Ja, dat is een antwoord van Jezus. Daarom is Jezus gedoopt ook. Hij is gedoopt voor de mensen die niet zouden kunnen dopen. Dat is een andere reden. Heb je archibel, dat is heel goed. Daarvoor en toonbroeder. En dit alles, beste mensen, ik ben vergeten. Dit alles had je alleen in het heilige. Want je hebt, de tabernakel is een tweestuk, het heilige en het heilige der heiligen. Dus dit alles had u dan in principe komen we dan nu in het heilige. Dus dit is het voorhof, dus brandofferaltaar en het wasvat. Ja toch? En dan pas gaan we nu naar het heilige. Wat was er allemaal in het heilige? Exodus 25 vers 33, 30. Daar gaat het echt over toonbroeder. En ga je zo meteen zeggen wat de toonbroeder inhoudt en wat dat wil doen.
Wat symboliseert de tafel der toonbroden? De Bijbel zegt in het boek van Johannes 6 vers 51. Ik ben het licht van de wereld. Dat hij de hemel is tegengedacht. En die iemand van dit brood eet, hij zal in eeuwigheid leven. En het brood dat ik geven zal is mijn vlees voor het leven der wereld. Er is ook een andere, het kan ook gesymboliseerd worden als het woord van God. Niet alleen van brood zal de mensen doen, maar van elk woord dat wordt De Bijbel heeft alle antwoorden. En toch gaan mensen zeggen, ik ga mijn predikant vragen. Broeder, nee, maar predikant kan ook niet doen. De predikant heeft zelfs in de Adventkerk. De predikant heeft niet het laatste woord, mensen. Gods woord is het laatste, dat na fundament voor geloof. En je geloof je predikant. Dat wil niet zeggen dat onze predikanten moeten disrespecten. Natuurlijk niet. Want God heeft hem daar gezet. Maar zoek je antwoord eerst in de Bijbel. Als je vast zit, dan kan je gaan naar iemand die misschien ook weten van heeft. En dan wil je het bereiken. Uiteindelijk is het de geest van God die jou gaat overtuigen. Ziet u, dus als je in de tabernakel zou komen, zou je dan toonbroeden zien? En laat u vragen, hoeveel toonbroeden waren er? 12? Waarom 12? Amen. Yes. En u gaat ook zien, alle cijfers dat u gaat zien, met cijfers, dus bijvoorbeeld 7 kandelaren, toonbroeden, zo, heeft te maken met, het heeft te maken met iets. Nog iets. Gaat u aan doen? Die tafel met toonbroeden, als je teruggaat naar die foto. Op die toonbroeden zie je 2 potjes met wierook. Ja. Ja toch? Yes. Dat betekent, de broden symboliseren het woord. Yes. Ja toch? Ja. Het wierook symboliseert gebed. De studie van het woord gaat niet zonder gebed. En om nog iets toe te voegen, deze broden werden het altijd, werd het tegenwoordige brood genoemd, het altijd aanwezige brood. Dat wil zeggen, er waren altijd toonbroden daar zo. De priester die op Sabbat de dienst kwam overnemen voor die week, bracht nieuwe broden. En deze broden moest hij dan met zijn familie eten ten behoeve van het volk. Er was altijd brood, dat wil zeggen, we moeten altijd bezig zijn met het woord van God. Ziet u waarom we hier komen elke zondag? U komt niet gewoon voor show. En we gaan gebruiken, want dan moet je dat studie, dan moet je dat mooi. Dan moet je tussen Christi visie, want ze is een beetje mooi worden. Nee, je komt naar hier omdat je studeert, omdat je wil weten wat de Bijbel jou aan te bieden heeft. Daarom komt je naar hier. Je komt naar hier omdat je wil metbrengen naar Sabbat en is door een probleem van elkaar lossen. Dat betekent, ja, wanneer mensen zeggen, ja, maar ik kan blijven, ik kan ook met kerkje naar Kosovo. Dat is waar, maar Paulus zelf zegt het is niet goed om de bijeenkomsten te missen. Als het niet nodig was om naar de kerk te gaan, zou Jezus nooit de gemeente hebben gesticht en ook de apostelen niet. En zoals het zijn gewoonte was, ging hij elke Elke Sabbat zaterdag naar de synagoge voor te lezen. Wie waren dat? Gaat hij lezen voor stenen? Hij las voor de mensen die kwamen naar de kerk. Je ook wat alles has een betekenis. En zomaar is dat in de Bijbel. Maar als jij die gaat onderzoeken, dan gaat het. En daarom is de Bijbel ongeïnteresseerd voor velen. Je hebt christen die gewoon met iets aan de kerk gaan. Dan ben je gewoon met arkie. Oké, dan gaan we mee doen. Ik zeg aan alle studenten, altijd, ik zeg het ook op Facebook. Mensen, als ik studeer, zit met de Bijbel, zit met de schrift, met de pen, noteer alles wat ik je leer.
Want je moet niet komen zeggen, broer Daniel heeft gezegd. Wat zegt de Bijbel? Jezus is het leven en je ziet Jezus zelf met iets te de mensen. En laat mij zeggen, dit is nou waarom ik jullie raad. Dit is naar Jezus voeten. Waarom doe je? Daarom, kijk, de maar weet je, ik ga jullie nou eens aan Sadu boeien. Maar ze en wie brief met een astesa is voor poti. Was het goddelijke hemelse stem. En dan legt hem uit. Ja, ze hadden geen Bijbel en schrift. Ik vraag me nog steeds af, hoe is het mogelijk dat deze mensen, want ze hadden geen schrift, nog iets en dat is in principe als die mensen zo arkie, ik ben onthouden. Ja toch? En laten we even dieper gaan lezen. Als je zo naar het volgende kijkt. Zeg mij of nou aan de beroep. Jezus zat te preken. Er waren 5000 mensen. Wil je zeggen dat geen van deze 5000 mensen werk hadden? Wauw. Dus op dat moment was het woord belangrijker dan het werk. Want Jezus nou al is iemand ibo shaman. Kan je nooit ibo shaman. Dus je gaat direct gelegen, dus je gebruikt alle gelegenheden. Dus betekent dat, want ook de man kan, ik weet niet, het is ontslagschrijving. Je gaat go, maar dan ook die ontslag. Dat van mij, dat toch interesseert dan, want het woord was belangrijk voor die mensen. Ga je wel eens zeggen, dat ik van deze in de theorie op die daar, ik wil relatie met die, maar die hebben niet maken. Snap je toch? Je moet ook je verstand gebruiken. Want je hebt ook mensen die ook goed, dus ze denken niet naar ja, oké, naar Gado, dus if Gado tak ook komt bakken, dan moet ik hoeven niet te werken, want toch Gado zo doen. Dat is niet waar. Dus dan aan die beren drap ik. Ik weet nog, ik weet niet wat was gebeurd, maar mensen dachten dat hij zo, maar ze Alassani. Dus niet wat er gebeurd is in de 18e eeuw, maar gewoon recent. De man zegt Alassani. Mensen, wat is een ratatouille? Wat doen? Oké, ja, dit is Afghanistan, ik kan niet zo, dus kom maar. De kandelaren, 7 arme kandelaren. Exodus 25 vers 31. Daarover lezen in de Bijbel. Maar wat hield het in? Beloof ik half 8. Oké. En u ziet mensen, ik ben nog niet eens de helft, dus de helft van eerste ding. Wat houdt de 7 armige kandelaren in? De arm, dan ga je praten over de arm. De arm, zolang ik in de wereld ben, ben ik het licht der wereld. Johannes 9 vers 5. Het waarachtige licht dat ieder mens verlicht was komende in de wereld. Dus het arm symboliseert Jezus Christus. En zo zag het eruit. Ik heb een goede groep gezocht. En dit was van God. Waarom denk je? Waarom mag je 16? Of 3 zin? Waarom 7? Je Grieken? Je zegt nou maar, als hij nyama eerst studie, hoe dat ik het gaat. Omdat 7 bijzonder getal is voor God. Yes. 7 symboliseert de Sabbat. Amen. En in de Bijbel is 7 een volmaak. Volmaak. En ik voel te maken met de 7 geesten. Yes. En als 7 geesten zijn de bonen mee gebruikt. Ja, wat is er met elkaar 7 geesten? En ze drappen ze maar op in. De 7 geesten van openbaring.
7 is openbaring. En het wordt gericht naar de Heilige Geest. 7 zegels, 7 schalen. Mensen nogmaals, aan de 7 geesten worden wij gebruikt. En aan de 7 geesten. 7 bazuinen. Want het was nog met de politie. Kijk, de christenen, die doen een bonus aan die, maar die gebruiken pas aan 7 geesten. 7 geesten hier in de Bijbel is anders. Het heeft te maken met de Heilige Geest. De olie. Waarvoor wordt het gebruikt? En weet je, daarom is het toch. De Bijbel is zo wonderbaarlijk en het heeft alles op het zo netjes in dat boek. Je moet gewoon een beetje moeite maken om te gaan zoeken, maar in dat boek kun je de zaken eigenlijk. De Bijbel, wist u dat zelfs, kijk, we hebben studieboeken. Maar wist u, als je de Bijbel gewoon zou onderzoeken in een studieboek van u, alle antwoorden zullen vinden in de Bijbel. En kan je vinden in de Bijbel natuurlijk. Die boeken zijn daar om je gewoon te hebben, hey, hier is die tekst, hier zijn die teksten, dus als je wil lezen. Maar in principe, want denk een beetje logisch naar mensen. De mensen die studies in elkaar hebben gezet, hoe denken dat ze het hebben gedaan? Ze hebben ook zitten, dat was door urenlang. Ik weet nog, Adventist pionier, was die van mij, maar deze man had zo'n denkvermogen. Hij heeft een keertje aangehaald dat al zouden ze de Bijbels vernietigen. Hij was aan het Nieuwe Testament zodanig dat hij zo tenminste 3/4 van het Nieuwe Testament kunnen schrijven. Wanneer deze mensen studeerden mensen, de mensen van vroeger, nu naar minder, maar is. Als we de geschiedenis nagaan van de Waldensen, de kinderen van de Waldensen konden hele hoofdstukken uit het hoofd opzeggen. Ze moesten het onthouden, omdat je toen geen Bijbel mocht hebben. Dus ze moesten de Bijbel in hun hoofd hebben. Dus deze mensen hadden, ja, een lopend Bijbel. Wat zegt Zacharia? En juist deze boeken, je dit nog maar zien, want oninteressant. Terwijl de man daar wel antwoorden met Abi. Weet je dat die kleine profeten echt praten over de wederkomst van de Heer Jezus, hoe het gaat zijn en zo? Ga dan zoeken. Hosea, Nahum, Maleachi. Maleachi praat over het oordeel. En ook over de wederkomst. En Maleachi wijst ons en Maleachi zegt van alles gehoord is een slotwoord. Vrees God en onderhoud zijn geboden, want dit geldt voor alle mensen. Maleachi zegt het, kleine profeet. Maar kijk wat Zacharia al zegt. De engel die met mij sprak. Zacharia kreeg een visioen. Kwam terug en wekte mij zoals met iemand uit de slaap werd. Hij zei tot mij, wat ziet jij daar op? Antwoordde. Ik zie daar een kandelaar, geheel van goud, met een oliehouder aan zijn top. Hij heeft 7 lampen en telkens 7 toevoerbuizen voor de lampen erop, erbovenop. En 2 olijfbomen steken boven hem uit. De vraag is nu, is het die 2 olijfbomen? Ik ga je alvast zeggen, als je studie gaat vinden, de 2 olijfbomen, niemand anders zijn dan de Bijbel. Het Oude en het Nieuwe Testament. Amen. En 2 olijfbomen steken boven hem uit. De ene rechts en de andere links van de oliehouder. Ik hernam en vroeg de engel die met mij sprak. Wat betekent dit? Mijn Heer, toen gaf de engel die met mij sprak mij ten antwoord. Weet gij niet wat dit betekent? Ik zeide, nee mijn Heer. Hij antwoordde mij, dit is het woord des Heeren tot Zerubabel. Niet door kracht, nog geweld, maar door mijn geest, zegt de Heer. Dus olie, wat u daar ziet, wordt
verwezen naar de Heilige Geest. Daarom mocht het zegt verder. En van de troon gingen bliksemstralen, stemmen en donderslagen uit. En 7 vurige fakkels. Wat voor wie staan er? Dat is 7 kandelaren. Fakkels branden voor de troon. Ha. Dit zijn de 7 geesten Gods. En voor de troon was als een glazen zee, kristalgelijk. Beste mensen, dit mocht nooit uitgaan. Het mocht nooit uitgaan. Waarom? Het symboliseert de Heilige Geest. En bij de mensen, de Heilige Geest kan niet sterven. En dit soort studies doet men niet. Kijk in zo'n korte tijd, zo'n hebben we eruit gehaald. Het Heiligdom studie is een studie voor deze tijd. Als je niet weet, weet niet waar je staat. In principe is het volk, je moet rookoffer altaar zijn, geen brandoffer altaar. Reukoffer altaar. Dat is dan reukoffer altaar, mensen. Vergeef mij je enthousiasme dan. De Bijbel zegt in het boek van Exodus 30, vers 7 tot 8. Aaron nu zal daarop wel reukwerk in rook doen opgaan. Elke morgen wanneer hij de lampen in orde maakt, zal hij het in het rook doen opgaan. Ook wanneer Aaron de lampen aansteekt in de avondschemering, zal hij het in rook doen opgaan voor het aangezicht des Heren, als een bestendiging reukwerk voor uw geslachten. En je moet wel weten, wat druk of aarde was precies voor die het was een muur. Het gordijn, dank u wel. Dat het heilige en het heilige. Ja, om te scheiden. Dus wat gebeurde wanneer die dingen kwam? Dus hij deed zijn offer. Asmogo, bebo zo. Nee, asmogo bebo op. Voorbij de muur naar het heilige berg. Maar wat symboliseert dat rook? Het symboliseert wanneer wij bidden. Dit is het hemelse tabernakel natuurlijk, maar wanneer wij bidden, is ons gebed ook als een roep. Dit gebeurt nu, wanneer wij straks gaan bidden, voordat we naar huis gaan, zal dit gebeuren. De vraag is nu of je oprecht bent of door een trap bent. Yes. Dat is de vraag. Of we oprecht bidden of door een trap of ben ik een vraag. Alle gebeden die hier bereiken zijn oprechte gebeden. Amen. Met je heel hard, met je heel verstand. En dit is het gebed. En dan ook en dan door een trap schrijven. Nou serieus mensen, wanneer we bidden moeten we menen wat we God vragen. Zeg, ik maak die fout soms. Ja, als je begeren en dan moet je nog een keer aanmerken. Maak tijd om te bidden. Jezus heeft ook tijd gemaakt. Hè? Ga het hoofdstuk lezen in de West de Eeuwen, Gethsemane. Was een sweet bloed werd. Ze zweet het bloed omdat u en mij gered moesten worden. Hij moest kracht putten. Daarom is gebed belangrijk. Ziet u wat er gebeurt? Waar je hier en bij de mensen, jouw gebed gaat in rechts zitten. De Heilige Geest moet het ook gaan vertalen voor Jezus, voor Jezus accepteren. Als je op een website staat, dan zeg je wel naar aarde. Voordat je gebed naar daar gaat, weet je hoeveel dingen moet gebeuren? Toen Daniel bad voor het antwoord. Die bedoeling, ato bij kompa, was Satan hoor. Engel Gabriel. Maar de Bijbel zegt, toen die Michael Sakakongs, die niet aan die prijs dat ook
bang zijn, beste mensen, in de eindtijd moeten wij niet bang zijn, want wij weten dat Michael zal opstaan, Daniel 12. Waarom moet je dan bang zijn om te sterven voor de Heer? Ze zullen ons vervolgen. Ook wel van ons gaan sterven. Maar de man, de 144.000, die waren op de ding. Ze gaan staan. De vrede wel, want je hebt menselijke vrede, maar je denkt aan tekst, Daniel 12. Michael zal opstaan. We gaan wel moeten vluchten natuurlijk. Op een of andere boel drapen vluchten. We gaan die verzoeken. Ja toch? We gaan die verzoeken. De Bijbel zegt, je wil dat ik zo. Go! Nog een plein aan Django. Preach. Maar in 5 vers 8 zegt, en toen het de boekrol nam, wierpen de 4 dieren en de 24 oudsten zich voor het lam neder, hebbende elk een zitter en een gouden schalen vol bloeiend werk. Dit zijn de gebeden der Heiligen. Amen. Het staat in de Bijbel, maar toch hebben mensen die gaan zeggen, maar het staat in de Bijbel, broeder, ik geloof het niet. Het staat in de Bijbel. En nu we bidden. Kom bij Jezus. En dan pleit de Heer voor jou. Voordat het eind, dat wij zeggen, beste mensen. En if sa atron fukanar, if garon accepteren. Want wanneer het naar daar komt, bij de Heer, om het voorbij te laten gaan, gaat hij voorbij totdat God de Vader het accepteert. Maar wanneer hij staat pleit, is het Vader door je. Heer, ik heb er zo moe. Maar Vader, ik wil je helpen. Christine heeft wat gedaan, Vader, maar Dijn heeft wat gedaan. Wat doen we soms? We dat bloed pakken soms. Kan ook in een pleit erin, maar pleit er is niet. Je ook met niks staan, tegen hem accepteren. Dan ik trap ik verleer. De Heer pleit. Dat is een speciaal voorwerp stond in het Heilige der Heiligen. Mother of all bombs. Isha Paja. Isha Kamraja. The secret of the secret chamber. Dan heb je Paja. Ja, in het Toro. Niemand mag daarin gaan. Niemand. En de priester bego, hoge priester bego. Aba we gaan naar bed. De Heer is chikling. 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 Nee, chikling moro. En weet je, afaya dele. Ja, dat is nog. Nee, dat is mogelijk. Hij misschien is het goed om uit te leggen dat Gaat er maar goed. hier binnen in het Heilige der Heiligen Gaat er maar. mocht de hoge priester alleen gaan. Maar niet zomaar. Hij mocht maar 1 keer per jaar gaan. 1 keer per jaar. De rest van de diensten in de tabernakel werden elke dag gedaan, 's morgens en 's middags. Maar alleen in het voorhof en in het heilige. Maar in het heilige der heiligen ging de hoge priester maar 1 dag. En dat werd de grote verzoendag genoemd. Maar voordat hij ging, werd er een touw aan zijn voet gebonden. En hij had belletjes aan zijn kling. En hij moest constant zijn voet schudden als hij daar bezig was. Zodat ze hoorden dat hij nog leefde. Want als er iets mis was gegaan met de dienst, als iemand zijn zonde niet had beleden, zou de hoge priester daar doodvallen. Omdat daar de aanwezigheid van God was. Vandaar dat hij die bellen had en vandaar dat er een touw aan zijn voet werd gebonden. Als ze die bellen niet meer hoorden, wisten ze dat ze moeten trekken, want hij is dood. Maar dat is natuurlijk nooit, en we hebben geen record ervan in de Bijbel, dus het is niet gebeurd. Nee. En dus in die tijd, om een hoge priester te worden, moet je 2 keer denken, dat moet ik hoge priester worden. Maar God is goed. Amen? God is goed. Dit was
in the secret chamber. Ik noem het secret chamber, het is geen secret chamber. God openbaart alles wat hij wil doen. Amen? Alleen in de Bijbel dat bezoeken. En we zeggen, jij kon niet gaan. Jij als normaal mens kon niet gaan. Alleen ook op Christus. Wat zegt Exodus 25 vers 10 tot 12? Ook zult gij een verzoendeksel van louter goud maken. 2,5 L en een 1,5 L, 3. En gij zult 2 cherubs van goud maken. Van gedreven werk zult gij ze maken. Aan beide einden van het verzoendeksel. Als er 2 cherubs in die kopie is, dus op die verzoendeksel staat 2 cherubs. En ik kom dichterbij aan het einde. De Bijbel zegt, gij wandelde langs brandende idoolstenen. Mijn vraag is nog steeds, wie is dan de ene cherub die eens daar was? Die eens daar was. Ja, daar was. Is niet meer daar? Satan. Hij was een van de cherub. Daarom zegt de Bijbel. Kijk, laat me het even lezen. Dat vind je in Ezekiel mensen. Ezekiel 28 vanaf vers 13. In Eden wordt gij Gods hof. Allerhande edelgesteenten overdekte u. Rode jaspis en daar heb je al die edelmetalen. Van goud was het werkstuk waarin zij werd gevat en aan u vastgelegd. Toen gij geschapen werd, waren zij geriep. Gij waart een beschuttende cherub met uitgespreide vleugels. Ik had u een plaats gegeven. Gij waart op de heilige berg der goden, wandelend te midden van vlammende stenen. Als je dit bestudeert, verwijst het je naar het. Even. Oké. Laten we verder gaan. Psalm 80 vers 2 zegt ons: Herders Israëls, neem ter oren, gij die Jozef leidt als schapen, gij die op de cherubs troont, verscheen in het lichtglans. God troont op cherubs. De Bijbel zegt, wanneer Jezus terugkomt, komt hij op wolken. Ja toch? Op wolken. Heb je ooit gelezen wat die wolken betekenen? Wat je ziet is zijn wolken, maar in werkelijkheid, weet je wat ze zijn? Miljoenen engelen. Wanneer God komt, komt hij op miljoenen engelen. Wanneer God komt, komt hij op miljoenen engelen mensen. Dus God troont zich op cherubs. Wat lag in de ark? Ga met mij naar in Deuteronomium 10 vers 4 tot 5. Dit moet u erop schrijven. Deuteronomium 10 vers 4 tot 5. Dat moet u opschrijven. En hij schreef op de tafelen hetzelfde schrift als de eerste maal. De 10 woorden die de Heer op de berg tot u van het vuur op de dag der samenkomst. En de Heer meed om en daalde de berg af. De tafelen die ik gemaakt had. En zij bleven daar. De tafelen, in de ark. En zij bleven daar zoals de Heer mij geboden had. Laat even teruggaan. Dus, dit is hoe het ark eruit zat. En in de ark had hij dan
Dit is het model. Dus ja, 2 sheriff en letterlijke sheriff zijn in de hemel. Letterlijke sheriff. Op dit moment, als de Heer de hemel voor je zou open laten gaan, zou je dit zien. En Jezus staat voor het Oude Testament. En dit zijn de 2 sheriffs. Nu kan we zeggen wat dit is. Talk to me. Mana betekent ook wat? Brood. Ook het woord van God. Wat is dit? Staf van Aaron. Waarom was dat van Aaron? Dat gebloeid had. Waarom? Hij leed ons. Wanneer een herder, als je een herder ziet, zonder een staf, dan een echte herder is. Een echte herder gaat altijd loopt met een staf. Daarom, wanneer padvinders dus wanneer padvinders bezig zijn, moet je ook een soort staf hebben. Als je maar kan leiden. Dat betekent you are leading. Dus, en beste mensen, amor of zijn. Wie is die op tafel? En dan zeggen mensen nog dat de wet er niet meer van toepassing is, maar loop de wet in. In de hemel. Weet jullie mensen gaan oordelen straks? Dit gaat de mens oordelen. Daarom zegt de Bijbel, we zijn nu onder de wet, onder de genade, wil zeggen, de wet heeft ons reeds veroordeeld, maar Jezus zegt, hey, awet de man, gado, take me. Genade is er op genade. Het Oude Testament gaat al genade, dus als mensen geloven dat het Oude Testament er was geen genade, is wat de Bijbel zegt, wat heeft Noach gevonden? Noach heeft wat? Genade gevonden bij de Heer. Dit zal ons oordelen. Judgment day. Niet ons, if je gered, dat oordeel niet geldig is. Maar voor de mensen, voor de goddelozen en voor de mensen die geloven dat de wet niet meer van toepassing is, en wat die denkt, je raspot. Waarom een verzoendeksel? Het verzoendeksel, je herinnert wat? Verzoening. Wie bent verzoening tussen de vader en de mens? Christus. Ja, hier de verzoendeksel. En hier had je de Shekinah. Shekinah. Dat is het woord dat we gebruiken. De Shekinah van God, de aanwezigheid van God. Beste mensen, u ziet. Omdat het verzoendeksel, daar werd het bloed besprenkeld. En dat stelde het bloed van Christus voor. En daarmee is Christus niet bezig. Zo net had u gezegd, wanneer wij gezondigd hebben, als ik heb gezondigd en ik ga naar Christus, ik beleid mijn zonde, staat Christus daar bij het verzoendeksel en hij zegt, Vader, mijn bloed, ten behoeve van Patrick. Ja, mijn bloed. Dat doet hij nu. Ja? En het oordeel vindt plaats op grond van wat onder het verzoendeksel is. Als we openbaring lezen, zien we dat er 7 engelen uit de plaats komen waar Jezus bezig was. En ze komen met 7 schalen. Met plagen. En die schalen werpen ze op de aarde. De mensen die plagen zijn voor mensen die hebben afgewezen wat in het heilige der heiligen is. En dat zijn de tafelen met 10 geboden. Spreuken 28 vers 30 zegt ons, wie zijn overtreding bedekt, zal niet voorspoedig zijn. Maar wie zijn beleid, die vindt ontferming. Ook de mensen van Facebook. Je bent thuis, je hebt een zonde gedaan, je doet een video. Wat? Jouw overtreding, als je het niet beleidt, bij oordeelsdag, je raskot. If we no beleid, oordeelsdag, je raskot. En wie iedereen wie hier zit, if je no beleid, je raskot ook toe. Dan, nee, dit is volgende week. Wanneer ik dit ga behandelen. Broers en zusters,
De Heer zegt u vandaag, kom en beleid zonde. Kom en beleid. Het maakt niet uit hoe uw leven eruit ziet, kom en beleid. Ik geef u alvast het eerste ding. Wat duidelijk was. Was het duidelijk mensen of was het als onduidelijk? De vraag is nu, wat doen we met de informatie? Jezus roept u vandaag, kom en beleid. En ziet u? Dit is gewoon een beeld van mensen. Dat is waar Jezus is. Want niemand heeft iets gezien. Dat is gewoon een beeld. En u ziet hier op zo'n borst 12 stenen. Symboliseert de 12 stammen. Symboliseert Gods volk. Vandaag zijn wij Gods volk. We behoren tot de 12 stammen, geestelijk. Wij zijn niet geestelijk Israël. Wij zijn geestelijk Hebreeën. Hebreeërs. En u ziet, 2 letterlijke engelen zijn wel in de hemel. 2 letterlijke engelen. Geen gouden, letterlijke engelen. En u ziet daar. En dit is maar een beeld en lastig als je werkelijk daar bent. Waar 11 vers 19 zegt ons, en de tempel Gods, die in de hemel is, ging open en de ark van zijn verbond werd zichtbaar in zijn tempel. En er kwamen bliksemstralen en stemmen en donderslagen en aardbeving en zware hagel. Dit is wanneer hij terug gaat komen bij de 7e plaag. Yes. Gebeurt dit. Voordat Jezus komt, zal de hemel open gaan. En wat zal je zien? Je zal de geboden van God zien in de hemel. Maar dat staat hier. Ja. Dus iedereen in die tijd die instantie aankomen, zal kijken en de moschee aan. Hij wordt op worden verlicht en je zegt, een geboden van God. Right in your face. To be continued. Nee. Deel 2 volgende week. Als u wil weten, komt u erbij, nodig iemand uit. God zegen verder. En laten we bidden. En de mensen van Facebook, als er nog vragen zijn, ik ben blij dat u tenminste hebt geluisterd. En ik zou zeggen nog God zegen verder. Zijn er nog vragen mensen? Dus eerst die alle antwoorden die. Dus ik word dankbaar. Laten we bidden. En ik groet de mensen van Facebook, als er nog vragen zijn. Hoeveel vragen? Die vragen niet. Als er nog vragen zijn, mag u me persoonlijk chatten. Of u kunt reageren op Endtime Messenger. En volgende week zijn we weer hier met deel 2. We gaan dan kijken naar wat er eigenlijk gebeurt wanneer de hoge priester dus wanneer de hoge priester zijn deel heeft gedaan en wat er gebeurt met die 2 bokken. Als u wil weten, moet u erbij zijn, beste mensen. Er is een vraag. Oké. U zei daarnet wat over de 12 stammen. Waar kan ik dat vinden? Doe je die 12 stammen dan? Kunt u maar helpen. Exodus 25. Exodus 25. Kunt u lezen van die 12 stammen. Over de Over van de die, priesters. ja, over de kring van de priesters. Ja. Dankjewel. Als er nog vragen zijn, mag u dan persoonlijk chatten. Wat zeker verder mensen, en laten we bidden. God bedanken voor deze mooie studie. En serieuze studie natuurlijk. Maar God en Vader, wij danken u Heer voor deze dag. Wij danken u Heer voor het woord dat u ons geschonken heeft. Heer, het is zo duidelijk geschreven in uw woord, Heer. We vragen u ook